Zo, goedemiddag. Ik ben even aan het filmen, zeg ik, voor YouTube. Kijken of dat een beetje werkt, ja. Dan ben ik de woonkamer aan het filmen. Ja, ik denk dat alles toch een beetje goed erop staat. Ik ga eens even kijken, hè. Ik ga hem hier nog eventjes doorlopen. En dan ga ik dan eens even kijken of alles goed erop staat. Dat is mijn woonkamer. Dan ga ik een beetje draaien. Kijk. Dan kan je zo door de serre achter naar de tuin in kijken. Nou, ik hoop dat jullie nog alles gezien hebben. Ja, dan gaan we het dadelijk eens even bekijken. Dan weet ik dat de volgende keer dat alles een beetje goed erop staat. Nou, dacht het wel, hè. Ja. 1 minuut is genoeg, hè. Oké. Dan gaan we eens even kijken.